A Peter en attendant Peter Plunau ou la Kijk, Pleiber. Ah, Pleiber. Maar dat weet je meer dan de Blonau, hoe dat zegt. Ah, ja. Ja, Pleiber, ja. Oui. Hag Peter Bugalial, joa was chomen erger pe... Oké, want ik met jou. Ja. Over alle mee. Over broer zo weer wat ik met de grijslas aan de kant bij manket. Oui. Ja. Ja, maar broer was zo met eger quoi. Ja. Maar wat die mee dan de Blonau. Want ik met triblas er nu gaan. Oui. Ah, ja. Ja. A Pleiber a Plunau mestra system Oh, wat ik tout à fait quoi. Plunau wat ik cool doen, surtout door eeuwig quoi, door dan door groen. Met de prinsen wat doet de patates gaat van Sakor dan maar meer Pleiber in die gasten water leesbaar rooid waar prinsen. Hag a rehe vez el laket de Plunau hier. Oh jakka. Toen nu doe je dus en ik vind pas mee wat het hoor kans had geregend aan meteen quoi. Nee. Ik blijf vind als u doe pas een syndicaat ben maar met die meet quoi. Ik wil zeggen meer pond die meet de Blonau zo de syndicaat dus nu Blonau wat ik in de punten van met de blauwe Chino zo weer de lezen strak. Ja. Op Bremen waren fin que menino in een tribe bij deze haar en dan deze haar patata selectie. Ah, ja. Passer dohan aderan zo bij de Plunau. Et we hebben syndicat sélection. Ah, ja. Ja. A Perag Perak. a Blamour wa... Ben Frans akkoord dan wanneer bij de in zo bij de een associeer de commerçant patates dat gloire. Et blijf je nu pempe waar getragen PC. Ja. En dan bij die gasten willen ze ajout quoi speciaal juist de allemaal wat de patates selectie ook mooi Frans akkoord die moesten. Ah, ja. Hag a mat dus an douar a oamman quoi. Oh ja. Ja. Plunau ook is een gwellig gewoon blauw soepel en door braaf patates. Ja. Oh met de Randamman hadden we ze meteen gekend met straai Pleiber meteen meer hoe de Plunau komen. Met de persoon had ik eens lekker Thames gewoon juist ben. Ja. De weer an kerkaout de Peter. An evale die an evale daar an ker da gaout die blamo da gaout tail. Ah ja.